gewoon op onze eigen manier doen. We gaan beginnen met de man die zo'n fantastisch doelpunt maakte in de penalty-serie. Hij kan niet wachten. Waar zijn jullie er klaar voor? Hier is Michael. Michael. Oké, Michael Dinklaag, geweldig. Hey. Ja, die hele wedstrijd. Het was een geweldige finale. En kon je inderdaad alle kanten op. Voor de eerste helft dat wij het heel goed vonden hier en daarna wat minder. Maar ja, alles bij alles dan, is wel een schitterend resultaat. Wat een apotheose. Ja.